Goedenavond, dames en heren. Heel hartelijk welkom op deze KFPS College Tour. En als het een beetje mee zit, allemaal live vanavond en alles werkend, ook het internet. Dus dat gaat helemaal goed komen. We hebben een leuke avond vanavond. Niet alleen voor alle trouwe kijkers die alle 2 weken bij ons intunen voor de College Tour, maar vanavond denk ik ook een heel aantal kijkers die normaal niet bij de KFPS College Tour aanschuiven, maar wel graag willen weten, hoe pak ik dat aan bij de aankoop van een Fries paard? Dat is ook het thema vanavond en vandaar dat we deze 2 heren uitgenodigd hebben. Goedenavond mannen. Ze kijken nu nog heel serieus, maar dat gaat allemaal goed komen. Aan mijn rechterkant Willem Houteman, dierenarts van de dierenkliniek in Wolvenga. En dit is Klaas Buist en hij is inspecteur bij de Evo paardenverzekeringen. En zij gaan ons in 6 stappen wat vertellen over hoe je een Fries paard op de beste manier kunt aankopen. Goede tips en adviezen, dus we nemen ze graag ter harte. Mochten jullie vragen hebben, die zijn er ongetwijfeld. De heren gaan 3 kwartier een presentatie houden. En als het goed is, juist onder in beeld zien jullie het WhatsApp-nummer. Daar kunnen jullie vragen stellen. Dan selecteren we zoveel mogelijk om de heren die vragen straks voor te leggen. Komen ze niet aan bod, dan zorgen we dat ze altijd achteraf nog beantwoord worden. Maar jullie kunnen daar prima de vragen naartoe appen. Ik hou op met praten, want het ging om deze 2. Veel succes, mannen, en succes. Dankjewel. Ja, bedankt. Bedankt Alice. Ik ben dus Klaas Buist, inspecteur bij Evo Paardenverzekering. Wij zijn een onderlinge verzekeringsmaatschappij. We bestaan sinds 1905. En wij proberen bij ons het paard centraal te houden. Ik ben zelf Friese liefhebber. Het Friese paard spreekt mij enorm aan. Het behang, de rastype, het karakter, de bewegingen. Dus ik denk dat we hier op een goede plek zijn. Naast me staat Willem. Ja, nou, Klaas heeft mij gevraagd om aan te sluiten in deze presentatie mede namens Dierenkliniek Wolvenga. En in deze kwestie hebben we in het werk ook wel eens met elkaar te maken als keurende dierenarts en als verzekeraar. Dus ik hoop een aanvulling te kunnen geven in dit verhaal. We gaan een aantal dingen doorlopen. We hebben een 6-tal stappen. Stap 1, wat wil ik? Stap 2, de bezichtigingen. Stap 3, keuren of niet keuren. Stap 4, de verkopersverklaring. Stap 5, verzekeren. En bij stap 6, je Friese paard komt thuis. Op punt 1 hebben wij wat wil ik? Loop even 4 punten door. Het doel, wensen, aankoopbudget en overige kosten. Allereerst, waar wil je Friese paard verkopen? Wat voor Fries paard zoek je? Zoek je een vakmerrie? Zoek je een paard waar je B-niveau mee wil rijden? Zoek je een paard voor het hogere werk? Zoek je een paard puur voor recreatie? Een Fries kan in principe, die is overal geschikt voor. Dus heb dat goed in je achterhoofd. Waar koop ik hem voor? Wij adviseren de mensen vaak van maak een wensenlijstje. Dus met je wensenlijstje van hoe hoog wil je het paard hebben? Welk niveau moet hij hebben? Wat karakter moet hij hebben? En ja, wil je een merrie, hengst of ruin? En aan wat voor eisen moet hij voldoen? Uit welke vakstam moet hij komen? Allemaal dingen, heb dat vooraf voor jezelf helder. Het aankoopbudget. Weet zelf, heb goed in je achterhoofd welk geld wil ik maximaal investeren in mijn paard. En zoek daar een paard bij wat erbij past. En heb ik goed in je achterhoofd, heb je genoeg en voldoende budget voor de overige kosten. Dus daar vallen wij natuurlijk ook onder als verzekeringmaatschappij. De stalling en ook de onvoorziene kosten die je vooraf niet helder hebt. Voor ons is het wel belangrijk momenteel, we komen steeds meer in het werk tegen dat mensen een paard kopen die eigenlijk niet bij hun past. Dus onervaren mensen die ook een onervaren paard kopen, daar is eigenlijk niemand gelukkig mee. Je moet een paard kopen waarbij je een match bent. Dus zorg ervoor dat je een paard koopt wat bij je past. Is het eerste paard wat je bekijkt, ben je daar gelukkig mee en het komt prijstechnisch overeen en alle randvoorwaarden is voldaan. Dat kan direct bij je passen, maar als je na een 5, 6-tal paarden nog niet de juiste match en de juiste klik hebt gevonden, wacht af. Koop alleen dat paard wat bij jou past. Mag de sheet er even bij van?
hebben wij het volgende punt, dat gaat over bezichtigingen. Voor ons als verzekeraar zijn adviseren wij gewoon mensen van neem iemand mee. Je begint in principe eigenlijk als je vooraf een paard gaat zoeken, dat kun je doen via een intermediair, dat kun je bij een handelstal doen, dat kun je bij sporthouses doen, dat kun je bij een marktplaats doen, waar dan ook. Maar neem iemand mee die met jou meekijkt terwijl jij jouw paard gaat bekijken. Voldoet hij aan je wensenlijstje? Is het paard wat jij verwacht had? Lijkt het zoals je op de video gezien hebt? Lijkt het zoals je op de foto gezien hebt? Allemaal dingen, maar neem iemand mee waarmee je kan spiegelen. En dan kom je bij dat paard. Waar let je op? Wat zijn belangrijke dingen waar je op let als je eerste keer bij de paard komt? Misschien heb jij daar een aantal leuke dingen bij, Willem, als veterinair? Nou, wat ik zelf altijd wel belangrijk vind is om jezelf al met een bepaalde mindset naar een paard toe te gaan, met een kritische blik. Dus niet alleen van is het een mooi paard, is het een leuk paard, maar hou jezelf een spiegel voor van is het ook een paard en een management wat daarbij hoort, wat ik ook aan dat paard kan bieden. Dus die match waar Klaas het net over had, probeer daar meteen op te letten als je naar een paard kijkt. En daarnaast, veterinair technisch, is het altijd wel goed om ook daarin een kritische insteek zelf vast te hebben. Dus kijk naar een stukje symmetrie, een stukje in het oog springende afwijkingen. Zie je rare dingen aan een paard? Is die correct over de benen? Is die symmetrisch bespierd? Dat voorkomt nare verrassingen in de toekomst. En een stukje keuren, daar komen we straks nog op. Maar zelf met een kritische blik naar een paard kijken is al heel belangrijk. En dat begint eigenlijk al in de stal. Ik vind het zelf belangrijk om het totale plaatje in beeld te hebben. Dus liever niet dat een paard al gebandageerd en opgezadeld klaar staat als jij een paard komt bekijken. Ik zou hem het liefst ook in de stal willen zien. Een stukje stalgedrag, hoe is die? Alles meenemen. En zo kijken wij ook naar, als verzekeringmaatschappij, dat geven wij de mensen ook mee. Ook als je dat paard, als hij zadelmak is of voor de kar beleerd is en je laat hem voorrijden, maak het moment mee vanaf moment 1. Dus dat hij uit de stal wordt gehaald, opgezadeld wordt, zo weet je het karakter van het paard. Zo kun je direct zien of het paard bij jou past, ook qua karakter bij jou past. Tijdens het voorrijden, kijk naar de aanleuning. Is hij correct? Beweegt hij correct? Ook die symmetrie weer. Is hij symmetrisch? Dat soort dingen waar je tijdens het voorrijden op kunt letten. En daarna ga pas zelf proberen als het paard jou ook aanstaat. Als je het gevoel hebt dat je erop kan. Dus als je het vertrouwen niet hebt om erop te gaan, ga er dan niet op. Dan kun je beter of een keer weer komen of geef je twijfel aan. Maar zorg ervoor dat ook tijdens het voorrijden en het zelf proberen, dat het paard dan ook al een klik met jou is. Als er een twijfel is, geef het ook aan die handelaar aan. Want niemand heeft de behoefte aan als het op dat moment fout zou gaan. En misschien nog een belangrijke vraag naar het verleden van een paard. Je wil graag weten wat er in het verleden met het paard gebeurd is. Je wil weten waar die is geweest, waar die over voor behandeld is geweest, is hij in de recent kreupel is geweest. Allemaal dingen wat voor jou misschien een rol kan spelen om de koop toch wel of niet door te laten gaan. Mensen zijn vaak een beetje timide of bang om kritische vragen te stellen, maar je moet voor jezelf kiezen en je moet een flinke investering doen. En dus het is ook je goed recht om kritische vragen te stellen. En daarin is een stukje blessuregeschiedenis en managementtechnische dingen. Vraag het allemaal uit. Wat je van tevoren weet, leidt achteraf niet tot verrassingen. En achteraf verrassing, daar heeft niemand baat bij. Daar hebben wij als verzekeraar geen baat bij. Daar heeft een kopende partij geen baat bij en een verkoper ook helemaal niet. Dus duidelijkheid vooraf is voor alle partijen het allerbeste. Als je dan bij de aankoop van je paard bent, dan komen wij vaak in beeld als dierenarts. Want vaak komt er een stukje keuren bij kijken. En als je het over keuren hebt, dan kun je het als koper eigenlijk zo gek maken als je zelf wil. Maar in grote lijnen kennen we twee keuringen. De klinische keuring en de röntgenologische keuring. De klinische keuring is eigenlijk een protocolaire
een protocolair onderzoek van het klinische beeld. Dus wat zie ik uitwendig aan een paard. Wat ik net al zei, als je zelf met een kritische blik naar een paard gaat kijken, dan kun je misschien al dingen meenemen van, goh, kijk hier extra kritisch naar of dit, hier heb ik vragen over. Maar wat wij uiteindelijk doen is van voor naar achter het paard nalopen. En in een stukje statisch onderzoek, dus het paard gewoon op stand. Waar we kijken naar hart, ogen, longen, bloedsomloop, het digestiestelsel, dus de mond, de tanden. We kijken het hele paard eigenlijk naar en zien we bijzonderheden. Zien we apartigheden en zien we vooral apartigheden die tot problemen kunnen leiden. Want dat is wat keuren uiteindelijk is, een risico-inschatting. Het is geen doel op zich, maar het geeft een stukje informatie en een stukje zekerheid over wat je in huis haalt. Het is dan ook een individuele benadering. Niet alleen naar het paard toe, maar ook naar de koper toe. Wij nemen daarin ook mee wat de wensen van de koper zijn. Wij proberen het paard voor zover mogelijk, zo goed mogelijk te toetsen aan de wensen van de koper. Dat is dus een advies op maat. Is geen lopende bandwerk en is dus ook het fijnste werken als we gewoon rechtstreeks met een koper aanwezig, een opdrachtgever, kunnen werken. Het mooiste is ook als je eigenlijk een vaste relatie hebt met je dierenarts. Zeker als je iemand bent die vaker paarden koopt. Dat je ook een beetje weet wat je aan elkaar hebt. En dat je op die manier beter op elkaar kan inspelen qua advisering over wel of niet kopen. De interpretatie van zo'n klinische keuring, dat gebeurt altijd, wat ik zeg, het is geen lopende bandwerk. Gebeurt altijd op basis van niveau, leeftijd en gebruiksdoel. Om een voorbeeld te noemen, bij een jong paard wat nog niks kent, wat nog niet onder het zadel is, zijn er natuurlijk veel meer vraagtekens dan bij eentje die al zware toer loopt en zichzelf heeft bewezen. De gegevens die je in een keuring tegenkomt, die weeg je heel anders af bij die twee paarden. Voor een röntgenkeuring geldt dat des te meer. Over het algemeen kun je stellen dat een klinische keuring... Een belangrijk onderdeel van de klinische keuring is het locomotieonderzoek, dus het dynamische onderzoek. Dan kijken we naar kreupelheden, doen we buigproeven. Dus ook een stukje subklinische pijn proberen we naar boven te halen. Dat moet eigenlijk gewoon goed zijn. Maar een röntgenkeuring zegt alleen iets over het inwendige van het paard. Dus we kijken naar de botten, we doen een screening op, ik heb hier de meest voorkomende dingen even opgesomd. Osteochondrose, fracturen, kiestes, artrose, kissing spines. Maar zo zijn er nog veel meer dingen. Alleen, dit zijn de inwendige beelden die niet altijd direct correleren met het klinische beeld. En uiteindelijk probeer je op basis van zowel het klinische beeld en het röntgenbeeld een risico-inschatting te maken. En zoals ik al zei, het is geen doel op zich. Je moet je aan de hand van de keuringsgegevens af gaan vragen van, is dit een paard wat bij mij past? En is dit een risico-inschatting waar ik mee in zee wil? Ook hierin is het weer des te meer die interpretatie afhankelijk van historie, leeftijd en gebruiksdoel. Een paard wat zich al bewezen heeft in de sport zul je sneller een röntgenologische bemerking vergeven dan eentje die nog helemaal aan het begin van zijn carrière staat en nog helemaal blanco is. Omdat je met een paard wat al hoog in de sport loopt, weet je gewoon, hij doet het ermee. Hij presteert ermee en op het moment dat het klinische beeld goed is, dan kun je zo'n röntgenbemerking sneller vergeven. Daarnaast is niet iedere afwijking überhaupt van klinisch belang. We zien ook dingen die zijn weliswaar anders dan anders, maar weten wij uit ervaring dat ook al is het anders dan anders, is het niet van klinisch belang. En daar heb ik ook enkele voorbeelden van. Hier zie je bijvoorbeeld een fragment van het tuberculum thales, maar dat mag je weer vergeten. Maar er zit een fragment achter op het spronggewricht. Dat is eigenlijk, we hebben geen pointer, wel Adriaan. Ja. Met de muis? Ja. Oh, hier zit een fragment achter in de thales van het spronggewricht. Is zeker een bemerking anders dan anders, of een opmerking anders dan anders. Maar de ervaring leert en onderzoek leert ons dat het eigenlijk geen enkele klinische relevantie heeft. Dus het moet ook niet zo zijn dat iedere afwijking qua röntgenologisch beeld meteen tot een negatief koopadvies moet leiden. Nee, het is heel belangrijk om gegevens af te wegen, te interpreteren en daarmee tot een eindconclusie te komen.
Zo zijn er ook voorbeelden van bemerkingen die wel gepaard gaan met een risico. Maar zoals ik hier zeg, een kans is nog geen garantie op kreupelheid. We zien hier bijvoorbeeld een röntgenfoto met een forse verbening van de hoefbeentak. Iets wat we bij de Friezen nog wel eens voorzien komen. Het hoefkraakbeen is eigenlijk de schokdemper van de hoef. Op het moment dat die volledig verbeend is, verlies je dus een stukje demping in je voet. En kunnen daar snelle fracturen aan ontstaan en soms ook gevoeligheden op de harde bodem. Maar het hoeft lang niet altijd tot problemen te leiden. En in het plaatje daarnaast zie je eigenlijk een voorbeeld van een paard wat daar jarenlang super heeft mee gefunctioneerd. Dat is Klaas. Die heeft ongeveer alles gewonnen wat er te winnen viel in het tuig. Heeft van jongs af aan een dusdanig verbeende hoefbeentak gehad. Maar nooit een paard wat wij nou gevolgd hebben in de praktijk. En nooit een paskreupel geweest, nooit last gehad. Dus het is, wat ik zeg, keuren is een stukje risico-inschatting. Maar die inschatting moet je maken op basis van de gegevens. En soms kun je ook een risico nemen. En in dit geval betaalt dat zich uit. Nog een ander voorbeeld. Los proces extensorius. Dit is het paard waar mijn vriendin mee rijdt. Die heeft ook een afwijking op de röntgenfoto. Namelijk als jong paard een stuk van het hoefbeen afgebroken. Is daaraan geopereerd. Heeft eigenlijk wel wat artrose, wat lichte artrose ontwikkeld in dat hoefgewricht. Zou op basis van een röntgenkeuring eigenlijk altijd een verhoogd risico krijgen. Maar doet het super ermee. Dus ook een voorbeeld. Het paard loopt ondertussen M. En is een voorbeeld van een super functionerend paard ondanks röntgenbemerkingen. Nog een voorbeeld. Een zware toerpaard. Van jongs af aan met behoorlijke fragmentatie in zijn kogels gelopen. Zou op basis van dit röntgenbeeld ook een verhoogd risico meekrijgen. Maar bewijst klinisch het tegendeel. En tot aan de Grand Prix opgeleid. En nooit last gehad van dit fenomeen. Als je dan het stukje keuren hebt gehad, wat ik zeg, het is maatwerk. Dan ga je eigenlijk met je opdrachtgever, met je koper om tafel zitten van dit zijn de gegevens, maak je afweging en koop je hem of koop je hem niet. Dat zijn de twee grote dingen. Maar daarnaast zijn er ook nog een paar andere opties. Mochten er dus dingen tegenkomen die onvoorzien zijn vooraf, maar niet per se een streep door de rekening zijn, dan is het ook nog wel eens raadzaam om bijvoorbeeld met een proefperiode of een garantietermijn afspraken te maken. Of hebben we het bijvoorbeeld over de chipfragmenten in het laatste voorbeeld, die kunnen chirurgisch verwijderd worden. Op die manier kun je nog wel inspelen op bepaalde keuringsbevindingen, waardoor de koop toch in een jasje gegoten kan worden en door kan gaan. En ik denk dat jullie dat in de praktijk ook verzekeringstechnisch wel eens tegenkomen. Ik denk dat wij daar als verzekeraar in een drieluik, dat we daar een hele grote rol in spelen. Kijk, in principe zijn wij een paard dat klinisch röntgenloos 100% goed is voor ons het makkelijkst te verzekeren. Daar kijk ik alle kanten tenminste mee op. Als mensen uitgebreid willen verzekeren, dan moet het liefst natuurlijk een correcte keuring. Maar als een paard een bemerking heeft, is het natuurlijk altijd in overleg met de veterinair en de verkoper en de kopende partij. Probeer je toch dat de koop door kan gaan, want als de match er is, zou het fijn zijn dat alle partijen gelukkig zijn. En het kan soms zijn dat een verkopende partij die een bepaald risico overneemt, of dat wij toch iets voor de klant kunnen betekenen, of ze willen juist geen uitgebreide verzekering. Ja, zulke dingen, van alles is bespreekbaar, als we het maar weten. Ja. Zo moet je in dat kader moet je de keuring eigenlijk ook zien. Het geeft je heel veel extra informatie en soms wordt de keuze er niet makkelijker van. Maar de boodschap moet in mijn ogen ook zijn dat niet iedere afwijking of niet iedere afwijkende keuringsbevinding een streep door de rekening is van de koop. Want op die manier ga je waardevolle paarden die eigenlijk heel goed geschikt kunnen zijn voor bepaalde doeleinden, ga je allemaal een streep doorzetten. En dat hoeft helemaal niet. Het moet een gewogen interpretatie zijn van alle gegevens die op tafel liggen. En je kan beter een heel goed geschikt paard kopen met een ditje of een datje op de röntgenfoto, dan een paard met goede röntgenfoto's die niet geschikt is voor jouw doel.
En dan blijft het voor ons natuurlijk als verzekeraar wel zo dat een paard wat klinisch goed is, als op het moment van aankoop, dat is bijna het moment van overdracht, als de betaling dan heeft plaatsgevonden daarna, dat klinisch sowieso goed is, dat geeft voor ons wel weer dat op dat moment was het paard gewoon, na de beoordeling van de veterinair, gezond. En als hij iets niet gezond vond, dan stond het op het rapport. Ja. Dus dat geeft voor ons wel een bepaalde indicatie over gezondheid. Los van de röntgenfoto's. Ja. Nee, en dat is denk ik ook een goede samenvatting. Dat je op röntgenfoto's kan je wel eens een keer concessies doen. Maar een klinische keuring moet gewoon goed zijn. En dat geldt zowel voor de kopende partij als de verkopende partij als een verzekeraar. Ja. Want dat is gewoon je gezondheidsstatus op dat moment en die moet goed zijn. En ook voor ons, al gaat het om een normale levensverzekering, ook met die klinische keuring weet je bijvoorbeeld dat hij bijvoorbeeld geen hartruis heeft. En je kunt vaak zien ze ook of een paard geopereerd is, al dat soort dingen. Er staat er toch een stukje historie op het rapport. Ja. Dan komen we eigenlijk al bij het stukje verkopersverklaring koopcontract. In principe hebben we daar ook een klein iets over gehad. Kijk, een koopcontract, we zien de laatste steeds meer koopcontracten. Daarin wordt vaak vastgelegd wat de afspraken zijn tussen de verkopende en de kopende partij. Wat we ook steeds meer zien is een verkopersverklaring. En daar zijn we op zich best wel blij mee. De verklaring op zich is eigenlijk helemaal niet spannend. Die is samengesteld door een groep dierenartsen. Daarin wordt aangegeven waarin het paard gewoon in de historie aan is behandeld. Heeft hij behandelingen gehad? Wat voor wormkuren heeft hij gehad? Is hij onderzocht geweest? Wat voor boksbedekking had hij? Weidegang. Wij zijn er in principe ook blij mee. Voor de mensen die niet de volledige know-how hebben. Wij zien best wel koliekgevallen in de eerste week na de transactie. Of dat een paard op een nieuwe stal komt. Dat een paard bijvoorbeeld, die wordt in één keer volledig in de volledige weidegang gedaan, terwijl die geen weidegang gewend was. Nou, die heeft toch wel een kans op koliek. Dat soort dingen, ja, het geeft gewoon een stuk inzicht in het management rondom dat paard. En ik weet niet of jij er nog een aanvulling op hebt. Nou ja, dat is inderdaad denk ik een heel herkenbaar iets. En daarom zeg ik ook van het bezichtigen van een paard begint eigenlijk al op stal. En houdt ook in dat je al meteen de spiegel moet voorhouden van hoe verhoudt de situatie van het paard waarin hij nu bij de verkoper is zich tot de situatie waar die bij mij gaat staan. En als dat heel verschillend is, dan moet je die overgang ook zo geleidelijk mogelijk maken om problemen te voorkomen. En als er specifieke dingen in het management zijn, dan moet je die van tevoren op tafel hebben en dan kun je daarop inspelen. Ja. Ja. Ook bepaalde voedingsadviezen staan vaak ook in dit overzicht. En nu het punt verzekeren. Belang van verzekeren moet ik natuurlijk uiteraard zeggen van dat is heel belangrijk. Maar dat is eigenlijk voor iedere persoon en ieder gebeurtenis op zich. Het is afhankelijk van je eigen situatie wat je wil verzekeren en hoe je hem wil verzekeren. In principe zijn er van allerlei mogelijkheden mogelijk. Voor een paard dat volledig röntgenologisch en klinisch gekeurd is, die verzeker ik het liefst uitgebreid, want dan kunnen wij bij een schade, als je volledig geaccepteerd is en je hebt een gedekte schade, dan kunnen we uitkeren. Maar het allermooiste product vind ik bij ons, binnen onze organisatie, dat is ook de ziektekosten. Want we maken best vaak mee dat mensen een paard toch voor een kolieker, om bij een kolieker terug te komen, die een keuze moeten maken om veel geld te investeren in een koliekoperatie. En die dat niet kunnen, omdat er waarschijnlijk geen geld voor is. Dus dat is die onvoorziene post waar best veel geld voor nodig is op dat moment. Je moet dat beslissen of je die stap gaat maken. En als je operabel is, hopen we dat het paard ook die kans krijgt. Ja. Belang van verzekeren, er zijn gewoon veel opties in mogelijk. Je kunt een paard verzekeren van een normale levensverzekering tot een all-risk-verzekering. Maar het is een persoonlijke keuze nogmaals. En ons advies, wij zijn Evo Paardenverzekering. Wij zijn een onderlinge verzekeraar. We bestaan al sinds 1905. Onze grootste kracht zit met name in dat wij bij de mensen thuiskomen. Dus dat wij thuis bij mensen kunnen uitleggen welke mogelijkheden je hebt tot verzekeren. Welke verzekering past bij je? Welk risico moeten wij van jullie overnemen? En daarmee, als de vragen over zijn, bel.
neem contact met ons op en wij beantwoorden graag die vragen. Je Friese paard komt thuis. Regel alles vooraf. Als je verzekeren wil, regel alles vooraf. Dus zorg voor het moment dat jij dat paard gekocht hebt en dat je ermee heen gaat keuren, regel vooraf dat je mogelijk wil verzekeren. Dat je ook verzekerd bent vanaf het moment, want vaak vindt de overdracht plaats na die klinische keuring. Regel vooraf hoe jij je paard verzekeren wil. Dan ga je gerust op pad. En dan heb je niet de discussie, of niet het vraagteken als het paard een paar uur op stal staan, hoe ben ik nu verzekerd? Als je de hele documentatie, alles vooraf, dan is het voor ons ook makkelijker werken. En daarnaast geven wij gewoon 1 tip gewoon mee. Zorg voor een goede begeleiding, zodat jullie samen je kunnen ontwikkelen en genieten. Dus zorg voor de juiste mensen om je heen, dat jullie, zoals jullie de match zijn geweest bij het voorrijden en bij het proberen, dat je de match kan blijven. En dan zijn we het puntje aangekomen van vragen. En er doorheen. Ja. Hartstikke goed. Dank jullie wel, heren. We hebben al wat vragen die binnendruppelen. Mooi. In eerste instantie, ik denk dat er wel wat vragen zijn over dat röntgenologische onderzoek, Willem, zoals jij dat noemt. Ja. Want als jij erover praat, dan hink je wat op 2 gedachten. Aan de ene kant zeg je, ja, weet je wilt toch in beeld brengen of dat paard oké is, hoeveel risico loop ik. Ja. Aan de andere kant zeg je van, ja, als er wat is, hij kan net zo goed Grand Prix lopen. Wat is jouw advies dan? Wat je dan het best kan doen? Nou, het is, je röntgenologische keuring geeft je heel veel informatie. Alleen de weging daarvan is gewoon heel belangrijk. En daar is ook expertise voor nodig. Daar moet je ook met een goede ervaren veterinair moet je daarmee kunnen sparren. Want het gebied is heel grijs. We zien hele kleine dingen die ik noemde die totaal niet relevant zijn. We zien dingen die een klein beetje risico op kreupelheid hebben. En we zien dingen waarvan we zeggen van als je dit hebt, dan kun je haast zeker zijn dat die binnen nu en een jaar kreupel is. En die dingen onderkennen is heel belangrijk. Kijk, een röntgenologische keuring is, de standaard set bestaat uit 20 foto's van de kogels, de sprongen, de knieën. Het is heel makkelijk om te zeggen van alles wat afwijkend is van koop het paard maar niet. Maar de kunst zit hem in het interpreteren van wat brengt welk risico met zich mee. En daarvoor is ervaring nodig, ook op het gebied van kreupelheden, om te weten wat problemen geeft en wat door de beugel kan. Mm-hmm. Dus je kan, Klaas, daar ook wat op aanvullen. Ook als je bedenkt van bij wat voor verzekeringsbedrag of bedrag van je paard, waardebedrag, zeg maar, zou je voor röntgenologisch of voor klinische keuring kiezen? Vind ik wel een goede vraag. In principe zijn onze acceptatiecriteria tot €4500 met alleen een klinische keuring. En boven de €4500 klinisch en röntgenologisch. En vanaf 15.000 willen we ook hals-rugfoto's hebben. Oké. En dan hoor ik de mensen thuis al zeggen, hè, €4500, daar begin je mee met de Friese paard. Dus dat is eigenlijk allemaal röntgenologisch. Ja, en kijk, en wij praten nu alleen nog maar, deze vraag wordt mij vaak gesteld zoals jij hem nu stelt. Maar het is ook net hoe je hem verzekeren wil. Kijk, als jij zegt, ik heb een Fries paard gekocht, van een gemiddeld Fries paard koop je juist niet meer onder de €10.000. Nee. En ik wil het Friese paard wil ik kopen. En wat ben ik nodig? Dat is eigenlijk afhankelijk van hoe je hem verzekeren wil. Dus als jij hem niet uitgebreid verzekeren hoeft, dan in principe heb ik het liefst natuurlijk wel een klinische keuring. Dan weet ik of die gezond is. Het is voor mij nog makkelijker verzekeren, want je kan als verkoper en als koper en als verzekermaatschappij kun je aantonen dat op dat moment was dat paard gezond. Dus als je nou met een week met een hartstilstand dood in zijn box ligt, dat die plotseling overleden is, dan weten we op dat moment dat een dierenarts hem gezond had verklaard. Dus dan is het gewoon pech. Ja. Maar dan hebben ze wel weer een startpot om weer, heb je een uitkering dan, om weer een nieuwe Fries te kunnen kopen. Maar voor niet iedere verzekering ben jij een keuring nodig. Dat wil ik er alleen mee aangeven. Kijk, een paard blijft, hoe goed die klinisch en röntgenologisch ook is, het blijft gewoon kwetsbare haven. En er kan altijd wat gebeuren.
En we proberen met keuren en met een verzekeringsinspectie en alles zo goed mogelijk de risico's in kaart te brengen. Dat het voor iedereen alles helder is. En dat er een op maat gemaakte polis opgesteld kan worden. En dan is de verzekeraar die kan heel mooi de risico's die voor ieder paard gelden ondervangen. Ja, maar ik hoor jou ook een beetje zeggen, Willem, verzekeren, doe dat maar. Sorry? Nog een Ja, keer? ik hoor jou eigenlijk ook zeggen, verzekeren van je paard, doe dat maar. Nou ja, het is een persoonlijke afweging van of je dat niet wil, of je dat wel of niet wil. Alleen je moet je wel realiseren dat hoe goed een paard ook is met een keuring of met een bezichtiging of wat dan ook. Het blijft gewoon een kwetsbare haven. En je moet voor jezelf de vraag stellen van... Kijk, ieder paard kan koliek krijgen, ieder paard kan een been breken en ieder paard kan ziek worden. En je moet voor jezelf de vraag stellen van... ben ik daar op ingesteld? Kan ik dat dragen of wil ik daar zekerheid in? En dan moet je hem verzekeren. Ja, precies. En ik denk ook dat dat ook de belangrijkste boodschap daarin is. Maar voor ons ook, wij willen dat de sport eigenlijk op gang blijft. Dus diegene die een ongeschikt paard heeft, die geen geld voor een nieuwe heeft, plotseling, dat hij weer een uitkering heeft om een nieuwe te kunnen kopen. Dat houdt de handel ook op gang. Dat zorgt er ook voor dat er doorloop blijft. En niet dat mensen nog een paar jaar moeten sparen, want je wil blijven genieten van het mooie Friese paard. Ja. Dus je wil een nieuwe kunnen kopen. Ja. En dat is ook voor een die plotseling overleden is. Maar wij maken ook mee, ik word wel meer in de nacht gebeld voor een kolieker. Hoe ben ik verzekerd? En als dan blijkt dat die operatie niet vergoed wordt onder die polis, ja, dan is het natuurlijk verschrikkelijk dat je dan tussen de 3.000 en de 6.000 euro, dat je daar een keuze over moet maken. Terwijl die wel levens een kans heeft. Precies. Ja. Hier vraagt iemand, wat zijn de gemiddelde kosten voor keuringen en verzekeringen? Wat ik zeg, je kunt het zo gek maken als je zelf wil. En een standaard klinische keuring praat je over een paar €100. En een röntgenologische keuring is nog een paar €100 meer. Maar in die orde van grootte moet je denken. Maar het is dus ook helemaal afhankelijk van hoe gek je het zelf wil maken. We krijgen tegenwoordig ook wel eens, vooral vanuit buitenlandse handel, aanvragen om pezen preventief te scannen. Hals en rug wordt steeds meer gedaan. Dus en hoe meer je wil onderzoeken, hoe duurder het wordt. En het is vanaf €200, zeg maar, een klinische keuring tot aan €1.500 als je het heel bond wil maken. Ja. Ja. En Klaas, waar moet je aan denken bij het verzekeren van een paard? Onze minimale premie is €20. En het is puur afhankelijk van de verzekerde waarde. Als jij een heel duur paard hebt, ja, dan kan de premie zo uitlopen naar een 4.000, 5.000 euro. Maar kijk, als mensen daar een rechtstreekse vraag over hebben en die willen weten wat het moet kosten om hun paard te verzekeren, dan heb ik liever dat ze mij persoonlijk bellen. Dan kan ik exact vertellen wat de exacte prijs is. Precies. Ik kan je nu zeggen, nou, dat kost misschien €1.000 of het kost misschien €500, maar het is afhankelijk van de verzekerde waarde en afhankelijk van de dekkingsvorm. Mhm. En dat maakt samen de premie. Helder. Dezelfde vragensteller die vraagt ook hoeveel zekerheid kun je geven bij de aankoop van een veulen. Is keuren dan zinvol? Wel een goede vraag, want ook dat is weer een glijdende schaal. Want we krijgen ook wel eens de vraag om tweejarige paarden te keuren. Nou, in een standaard, ik zei al, een klinische keuring is een protocolair onderzoek waarin ook buigproeven staan bijvoorbeeld. Nou, ga er maar aan staan. Een tweejarige die het licht uit je ogen slaat als je naar zijn achterbenen wijst om ook die buigproeven te doen. Dus hoe jonger en hoe onervarener het paard, hoe beperkter die keuring wordt. Dus je kan een veulen wel keuren. Alleen je kan een veulen niet longeren, je kan een veulen niet... soms als je een hele makke hebt kun je met een beetje monster aan de hand. Maar dat is een beperkte onderzoek, dus dan beperkt het zich eigenlijk tot hart, ogen, longen, uitwendige inspectie van beenstanden en dergelijke. Maar vooral het dynamische onderzoek is dan heel, heel beperkt. Ja.
Dat begint bij een leeftijd van 3 jaar, dat je zegt dat heeft wel relevantie. Nou ja, kijk, het gaat eigenlijk om hoe goed het paard in de hand is en is opgeleid. Kijk, De africhtingsgraad al, denk ik. Ja. precies. Een hele makke 2-jarige kan je waarschijnlijk wel volledig klinisch keuren. Als je hem heel makkelijk aan de benen kan zetten en hij kent longeren en zo, dan kan je hem volledig keuren. Alleen als hij zijn hele leven lang alleen in de groepshok heeft gelopen en nog geen halster kent, dan wordt het heel lastig klinisch keuren. Zijn zich gespecialiseerd in Wolvenga, heb ik begrepen, toch? Ja, ik doe altijd hard mijn best, maar ik wil wel heel blijven. De nieuwe garantietermijn, dat is jullie ongetwijfeld ook niet ontgaan bij verkopen van paarden. Van 6 naar 12 maanden. Hoe zitten jullie daarin? Ja, dat is hoe wij daar... Kijk, in principe veranderde voor ons nu nog niks. Want wij... misschien is het wel een kans voor ons. Maar op zich kan ik heb nu nog niks met een garantietermijn te maken. Als een paard op klinisch röntgenologisch vlak 100% goed is, en eventueel een hals rug als het duurder is, en hij heeft daarna, kijk, daarmee toont de verkoper wel aan, en de kopende partij, op dat moment van keuring was hij gezond. Dus, maar als hij dan nou na 3 maanden een peesblessure heeft, waardoor die nooit meer geschikt is voor de sport, dan heb ik niks met een garantie bij, maar dan moeten wij hem gewoon uitkeren. Als Willem verklaart dat hij nooit meer geschikt is voor de sport, en onze veterinair ook, dan hebben wij geen reden om de schade af te wijzen omdat er een garantietermijn aan zit. Nee. Jullie gaan je daar niet mee bemoeien in ieder geval? Wij gaan ons nu op dit moment, zoals wij er nu mee bezig zijn, er verandert voor ons nu niks. Misschien wordt het wel belangrijker straks om te gaan verzekeren. Ja, wie weet. Voor ons wordt het vak inhoudelijk ook niet heel anders ervan. Alleen, het is, persoonlijk heb ik er wel eens een beetje moeite mee dat juridisch een paard heel erg als op hetzelfde niveau wordt gezet als een stoel of een bankstel. Terwijl het is natuurlijk heel ander. Je praat over heel iets anders en er zijn veel meer invloeden. En dus het is heel moeilijk en het is juridisch heel moeilijk. Het mooiste is altijd om daarbij weg te blijven. En vooraf goede afspraken te maken. Ja. En zien dat je er altijd samen uitkomt. Ja, dat is een goed advies. Ik denk ook dat niemand er echt heel blij mee is zoals het nu opgezet is. Maar ik bedoel, ik kan me voorstellen dat het voor jullie vak wel iets zou betekenen. Maar dat valt nogal mee, begrijp ik. Ja. Heel goed. Nu nog wel. Nou ja, in die zin, de vraag wordt sneller in expertise kwesties van... want als een paard, het gaat dan vaak om moet een paard terug of moet een paard niet terug. En dan heb je met een stukje bewijslast te maken. En dan word je als dierenarts ook wel eens ingeschakeld als getuigendeskundige. En daar krijg je er natuurlijk steeds meer mee te maken op het moment dat die garantietermijn verlengd wordt. Ja, precies, helder. Nou, we zijn eigenlijk zo goed als door de vragen heen. Ik geloof dat we misschien nog voor een laatste boodschap... de laatste vraag even kunnen stellen. Jullie hebben ongetwijfeld je eigen paarden ook verzekerd, of niet? Ja. Ja, ik niet, moet ik eerlijk zeggen. En dat gaan we straks regelen. Nee, voor mij, ik heb het zelf 1 keer meegemaakt. Een paard met koliek. En dan moet je ook binnen 5 minuten beslissen of je laten opereren, ja of nee. En dat heb ik gedaan. En ik had hem gelukkig ook verzekerd. En dat scheelde mij gewoon... het maakte de keuze gewoon veel makkelijker. En daardoor vind ik dat ik ook wel echt achter mijn verhaal kan staan. Ja. En ik bedoel, ik wil alleen maar, om dan ook deels maar af te sluiten. Bij ons kun je gewoon, mocht je vragen hebben over dit en mochten morgen vragen te binnen schieten, bel. Onze nummer staat op de website. Je kunt het kantoor bellen, je kunt mij op mijn 06 bellen. Mocht je de premie willen weten, je kan hem ook online. Kun je hem heel makkelijk opzoeken wat de premie is. Mochten daar de vragen komen, schroom niet om ons te contacten. Wij staan nu te woord. Insgelijks. Ja. Bij ons, je kan altijd terecht. En vragen staat vrij. En we zijn altijd bereikbaar. Nou, hartstikke goed jongens. Bedankt. Het is ondertussen een beetje traditie geworden dat iedereen die hier bij de college toe komt een lekkere warme muts krijgt. Dat is wel weer voor. Ik hoop dat ik niet meer nodig heb dit jaar. Maar... Ik wil het ook zeggen, maar ik ben bang dat we wat vorst nog wat krijgen. Plus een heerlijke sjaal. Jullie worden heel erg bedankt voor de toelichting. Heel graag gedaan. En voor de adviezen en de tips. En ik hoop dat iedereen die op de wip zit van ik wil graag een Fries paard kopen, altijd doen voor zelf. Maar in ieder geval nu een paar goede adviezen heeft meegekregen. Het was leuk om te doen en ik hoop dat de mensen er ook wel aan gehad hebben. Nou, dat hopen wij ook. Dank jullie wel in ieder geval.
Super gedaan. Ook alle kijkers bedankt. Wij zien elkaar graag over 2 weken terug. Dan komt mevrouw professor Dr. Marianne Sloet hier om wat te vertellen over mok, mijt en andere huidproblemen bij Friese paarden. Dan weer 2 weken later hebben we een online fokadvies hier, wat ook gegarandeerd erg leuk gaat worden. We gaan met een aantal praktische merries aan de slag voor een fokadvies. En alvast noteren in de agenda, 31 maart, Fokkerscafé. Natuurlijk bij de winnaar van de Hengstekeuring 2022. Na dat vakadvies kunnen ze de veulens ook bij ons verzekeren. Ja, nou, gaat helemaal goed komen. Bedankt Klaas, bedankt Willem en graag tot de volgende keer. Hoi.